Om het nieuwe zwembad te openen mogen deze kinderen als eerste het water in. Als ze durven tenminste, want het schijnt behoorlijk koud te zijn. Hoe was het? Ik vond het wel leuk, helaas wel heel koud. Heel koud. Het was heel koud. Ik vond het heel koud, maar het was wel een mooi zwembad ook. Ja, met zo'n 15 graden is het water inderdaad best fris. Het zwembad mag ook niet te warm worden, omdat het schadelijk is voor de planten die het schoonhouden. Nou, het water wordt gefilterd door plantjes die je hier ziet. Er zitten allemaal planten bij elkaar. Maar het water gaat ook nog door een echt filter heen waar allemaal korreltjes in zitten. Waardoor het water helemaal kraakhelder weer terugkomt in het zwembad en je weer gewoon kan zwemmen. In de meeste zwembaden wordt de chemische stof chloor toegevoegd aan het water, om de boel schoon te houden. Want tijdens het zwemmen kan er veel vuiligheid in terechtkomen, zoals zweet, zonnebrand en plas. Maar hier zit dus geen druppeltje chloor in het water. En dat kun je ruiken. Ja, een beetje. Ja, het stinkt een beetje. Ik vind het juist niet stinken. Ik vind het lekkerder ruiken, want chloor stinkt, vind ik. Lekker of niet, het chloorloze water heeft zo zijn voordelen. Het is minder slecht voor je huid en je krijgt er geen rode ogen van. In het andere zwembad heb ik heel erg last van mijn ogen iedere keer als ik iets zonder duikbril doe. Bij chloor word je ook sneller misselijk en zo. Ja, en hier word je niet zo snel misselijk. En het is beter voor het milieu. Er leven zelfs al wat kleine diertjes in het plantengedeelte. Ja, rooiwormen. Rooiwormen en straks ook kikkers. In Duitsland liggen al veel van dit soort grote natuurzwembaden met planten en grind. En nu heeft Nederland er dus ook eentje. We hopen dat we trendzettend zijn en dat er heel veel gemeenten en zwembaden nu denken... hé, maar dit is voor ons ook uniek. Dus dat het heel langzamerhand gewoon wordt dat je weer in natuurlijk water gaat zwemmen in plaats van chloorwater. En dat zien de kinderen hier ook wel zitten. Dus dit is wel veel fijner om dan in te zwemmen.